Wat weet je er nog van dat je de door van de arts weer uitrennen? Meestentijds ben je een groot pad alweer vergeten. Een parteer opnemen is voor gewoon mensen een oplossing. Jazeker wel, want dan kun je altijd ruggespraak houden met je huisarts of met iemand anders of het zelf terugluisteren. Vooral je alleen nog binnen natuurlijk, hè? Dan is het natuurlijk wel een punt om het eens een keer weer om te denken en te jaren dat je zegt, oh, wat is er eigenlijk zijn? Wat is er eigenlijk besprutsen? Is het tot metadron of zo? Een soort mensen zochten de voordelen wel. Maar uit landelijk onderzoek blijkt dat 2/3 van de artsen erop tjen is. In ziekenhuis de Tjongerskons op het Jervingen is soms afgestemd met alle artsen en is het tastien. Ja, ik heb het meerdere keren meegemaakt. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind het zelf minder prettig als patiënten het niet vragen. Ik vind het altijd prettig als ze het vragen, want dan vind ik het ook goed. Soms dan merk je dat patiënten het opnemen en dat ze een apparaatje aanzetten. Op zich heb ik daar niks op tegen. Maar ik vind het prettig als je dat wel met elkaar bespreekt. Ik denk dat het ook gewoon bij de normale beleefdheid hoort. Als je met elkaar een gesprek hebt en je neemt het op, denk ik dat het goed is dat je het zegt. Maar ik heb er geen enkel bezwaar tegen. En het gebeurt af en toe. Niet heel veel moet ik zeggen, maar af en toe gebeurt het. Ook bij het MCL in Ljouwert en Nijsmellingen in Drachten is Green Jocht voor het opnemen van een parteer tussen een patiënt en arts. Landelijk liep je dus nog de nederige bezwieren. In de Tjongerskons zogen ze er oorst aan. Ja, misschien dat het ook een soort onbekendheid nog is ermee. Hè? Dat je denkt van, goh, wat gaat ermee gebeuren? Of wat is de patiënt daarmee van plan? Maar kijk, in de spreekkamer gebeuren geen geheime dingen. Het is juist de bedoeling dat je daar met elkaar tot de beste behandeling voor de patiënt komt. En als dat helpt om het gesprek daarbij op te nemen, denk ik dat dat alleen maar goed is.